Welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ben ik weer bij jullie terug met een nieuwe make-up collectie van I Heart Revolution. En deze keer geen prinsessencollectie van hun, maar hun nieuwe Party Pads collectie. Jongens, dit is de schattigste collectie die jullie ever gaan zien. Het gaat dus over Party Pads, dus een feest met dieren, een dierenfeest, whatever, hoe je het ook wilt noemen. En als er één ding is waar ik echt van hou, zijn het wel dieren. Ik hou van dieren, elk dier, honden, katten, maar ook gewoon wilde dieren. Ik ben gewoon overal echt een animal lover. Ik heb ook een kat, Susu. Hij is echt mijn baby en ik hou echt van hem. Ik moet wel eerlijk bekennen dat ik qua kwaliteit eigenlijk niet echt het meest verwacht van deze collectie. Maar omdat er allemaal diertjes op staan en het allemaal zo schattig is, wilde ik het gewoon hebben. En ik dacht, laten we er ook gewoon een hele video over maken. Het is niet echt een hele grote collectie, slechts 3 producten. Maar ik dacht, ja, toch wel gewoon leuk om te zien of het niet alleen maar schattig is, maar ook echt goede make-up gaat zijn. Het is van I Heart Revolution, dus allemaal ook niet al te duur. Dus ja, ik ben echt gewoon heel benieuwd. Jongens, kijk even dit. Ja, dit is gewoon, het is allemaal zo klein en zo schattig. Dus ook al gaat de kwaliteit niet goed zijn, ik vind het gewoon heel schattig om dit gewoon te hebben in mijn la. En dat ik mijn la openmaak en gewoon allemaal al deze cuteness zie. Maar goed, dit is wel een testvideo, dus ik ga jullie wel gewoon echt laten weten wat ik ervan vind. En of het een aanrader is, ja of nee. Dus laten we snel beginnen. Vind je het nu al leuk? Vergeet niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze review. Zoals ik net dus zei, het zijn slechts 3 producten. Oogschaduw, lipgloss en highlighter. En we gaan beginnen met oogschaduw. Dit is het I Heart Revolution Party Pads Karaoke Kittens Mini Palette. En dit is dan de inhoud. 8 prachtige matte en glanzende kleuren. En overal is alles een beetje roze. En we krijgen ook een grote spiegel. Jongens, kijk even dit. Wat is dit? Kijk al deze poesjes hierop. Het is zo schattig. Het is ook zo zacht en het is er zeg maar echt zo opgedrukt. Het is zo 3D. Als je begrijpt wat ik bedoel. Dit voelt zo raar aan. Het voelt gewoon echt zo 3D aan. Echt, I love it. Ik vind het echt te cute. Dit is het kattenpaletje en er is ook een hondenpaletje en die heeft wat meer bruinige kleurtjes. Maar ik dacht, ik ga vandaag voor iets meer roze. Ik weet niet waarom. Ik ben gewoon echt in een roze fase en roze is mijn fave kleur. Dus dit paletje sprak mij net iets meer aan. Het is heel klein, heel handig voor op reis ook. Maar ik vind dit er allemaal heel mooi uitzien. Het zijn vooral matte kleuren en dan heb je 2 glanzende kleuren. Deze lichte kleur hier en de kleur hier. Ik ben heel benieuwd qua kwaliteit. Het paletje is gewoon, ja, gewoon goedkope kwaliteit. Het is niet echt je van het, maar ja, dat verwacht ik ook niet voor 8 euro. Maar ik vind het wel echt top dat we een grote spiegel krijgen. Dat vind ik altijd echt heel erg handig. Dus hiermee ga ik even een lookje maken. Laten we inzoomen op de ogen. Ik heb al geprimed met concealer, dus dat is al gedaan. Even kijken, wat voor look ga ik maken, jongens? Ik denk gewoon een simpele draagbare look wel. Ik ga beginnen met deze grijsachtige matte kleur. Ik wil die kleur gewoon gebruiken omdat ik hem er zo apart uit vind zien. Het is zo grijsachtig. Ik ben heel benieuwd hoe die gaat aanbrengen. Ik gebruik mijn Zoeva 228 Fluffy Quast. Ik denk wel dat die kleur wat te licht gaat zijn voor mijn huidskleur. Ik denk dat je hem niet eens echt heel goed gaat zien, maar whatever. Heel dit paletje is helemaal zo roze en dan heb je zo ineens grijs. Ik moet zeggen dat je de kleur op zich best wel gewoon goed kunt zien. Het is gewoon echt een grijzige kleur. Dan ga ik nu in met deze matte kleur hier. En die gaat ook in mijn arcadeboog. Tot nu toe is het wel een heel poederig paletje. Maar het brengt op zich wel gewoon oké aan. Dan pak ik de wat donkerdere kleur hier. Die kleur breng ik aan met mijn Zoeva 227 platte fluffy kwast. En die gaat vooral hier zo in de buitenste hoek. En die 2 roze matte kleuren breng ik ook aan op de onderste wimperrand. Nou, dit ging op zich wel goed. Deze matte kleuren hebben mij aangenaam verrast. Meestal is de oogschaduw van de I Heart Revolution niet zo goed. Maar dit was op zich gewoon echt toppie. Goed gepigmenteerd. Blend ook gewoon goed. Een beetje poederig, zoals ik net zei. Maar op zich heb ik daar niet echt problemen mee gehad. Nou heb ik hier nog de 2 glanzende kleuren. Ik vind de kleur hier iets te bruinig voor deze roze look. Dus ik ga in met deze lichte glanzende kleur. Die pak ik gewoon een beetje met mijn vinger. En die breng ik dan gewoon zo over mijn hele ooglid aan. Hele mooie kleur. Beetje wittig lichtroze. En dan met die roze matte kleuren weer hier een beetje uitblenden. Zodat de glanzende kleuren en de matte kleuren mooi in elkaar overgaan. Ik vind het heel mooi. Het heeft wel heel veel textuur, deze glanzende kleur. Maar ik heb daar niet echt probleem mee. Oké, nou dit is dan de ooglook.
best wel simpel, maar wel echt heel erg mooi. Het paletje was echt gewoon prima. Ik vind de kwaliteit echt gewoon prima. Vooral voor slechts 8 euro vind ik dit wel echt een fijn en mooi paletje. Daar ben ik weer. Ogen zijn helemaal af. De wimpers die ik op heb zijn Foamy Lashes TL4 van Tati Lashes. Ik ben echt heel blij met hoe deze look is geworden. I love it. Nou ga ik verder met de highlighter. Dit is de I Heart Revolution Party Pads Highlighter in de kleur Blondie. En dit is dan hoe het er van binnen uitziet. Een hele mooie goud champagne-achtige glanzende kleur met een grote spiegel. Ook deze verpakking weer super duper cute met zo'n hondje erop en het zit er ook weer zo 3D op. Heel leuk gedaan. Je hebt hem in 2 kleuren en de andere kleur is een cold en die is iets meer roze. Deze kleur zou echt gewoon veel beter matchen met mijn huidskleur. Ik denk dat het echt een perfecte match is met mijn huidskleur. Heel mooi. Zo heel mooi goud champagne. I love it. Het swatch voelde wel een klein beetje poederig. Oké, dit is echt super heftig. Wow, ik heb veel te veel gepakt. Ik ga stuk. De kleur is echt perfect voor mijn huidskleur. Hele mooie kleur. Maar het is wel echt heel heftig. Dus let op met hoeveel je pakt. Dit is echt super mooi. Jongens, ik zei in de intro dat ik niet al te veel verwachtte van deze collectie. Maar tot nu toe ben ik echt aangenaam verrast. Het is allemaal zo mooi. Nogmaals, het is allemaal wel een tikkeltje poederig. Maar als je het aanbrengt, is daar niet echt meer iets van te zien. Zowel het paletje als de highlighter. Ik ben echt een beetje in shock. Oké, laten we verder gaan met het laatste product. En dat is de lip gloss. Dit is de I Heart Revolution Party Pads Lip Gloss in de kleur Got To Be Kidding Me. Super cute glossje. Heel mooi licht roze. Het is een beetje glitterig. Er is nog een andere kleur en die is meer bruinig. Maar ik dacht, ik ga voor roze, want het matcht beter met de ooglook. Ik vind de verpakking weer te cute. Allemaal hondjes en poesjes. I love it. Oké, laten we de gloss gewoon aanbrengen. Helaas moeten we deze video afsluiten met een product dat ik helemaal niks vind. En dat is deze lipgloss. Ten eerste, het stinkt echt ontzettend. De geur is echt niet te doen. Er is geen pigmentatie. Ik zie helemaal niks roze. Het enige wat ik zie zijn wittige glittertjes die nou op mijn lippen zitten. Het is ook helemaal niet glossy. En ik moest super duper veel aanbrengen hiervan. En ik vind de verpakking ook een beetje cheap. Een beetje zo goedkoop. Het pakt bijna niks op. Deze gloss vind ik echt helemaal niks. Oké. Oké, jongens, dit was dan de I Heart Revolution Party Pads collectie. Super cute collectie. Het ging op zich echt beter dan dat ik had verwacht. Dit paletje en de highlighter. Ik vind ze echt allebei goed. Het zijn allebei producten die ik gewoon echt nog zou gebruiken. Kijk even deze glow, hoe heftig. Hij is wel heel heftig. Als je daar niet van houdt, is het niks voor jou. Dit paletje is ook ideaal voor zo'n hele mooie roze look. Echt fantastisch. Het brengt gewoon echt top aan. Alleen ja, zoals ik al net zei, de gloss is voor mij gewoon een no-no. Je kunt die gewoon helemaal overslaan. Maar deze twee producten echt top. Totaal onverwacht, maar ik ben echt heel happy ermee. Ik ben ook heel benieuwd naar jullie mening. Let me know beneden in de reacties wat je van de collectie vindt, van de look vindt. Ik vind het echt een prachtige look geworden. Kijk deze glanzende kleuren, hoe heftig. Echt amazing. En zoals altijd hoop ik dat ik jullie weer heb vermaakt vandaag. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!